Er worden heel iets minder auto's verkocht. Het is landelijk het leegste verkoopcijfer sinds 1969. Een van de oorzaken is het minder betrouwen in de economie. Mensen blijven langer trorrijden in haar auto. En ik het soort auto dat mensen rijden vinden ze net meer zo wichtig als jeder. De stichting Better Os houdt op met actievieren in de centrale Os, de nieuwe dik tussen Dokkum en de Waardwei. De onlis van de dik is al in volle gang. De stichting bloedt wel bestaan en zal hem inzetten voor de dwarpen die onder de centrale Os komen te liggen. Het CDA zal in West-Stellingwerf het eerste liepij ondernemen. Dat zei de Frieske CDA-listloeker Sander de Rauwe juster bij de uitraap van de verkiezingscampagne. Hij neemt ermee stelling zijn burgemeester van Klaveren, die het verleden week aankondigen net langer het eerste liepij in ontvangst te nemen. Ben ging Joert met de bus naar het Fries Museum en krijgen de voorstelling Ontsnapping naar het vierde eersten van Theater te Sjen. De komende maanden krijgen 3500 Frieske band een museum en theater bezitten in Ljouwert. Doel is om band in de kunde komen te litten met cultuur. Joen en vannacht buien met kans op tonger. De temperatuur gaat waarom naar 3 graden. Morgen winterse buien, daar kan ik tonger bij zitten. Er zit een hudde zuidwestenwind en het wordt 6 graden.